De meeste Turken zeggen er het liefst niet over. De Turkse moskee aan het Vliert in Ljouwt jouwt geen commentaar en hetzelfde geldt voor deze Koerdische winkel. De Turkse winkelman in Frencher baalt als een stekker dat het conflict tussen Nederland en Turkije dit weekend zo heeg oproemt. Ruzie en agressieve dingen, negatieve praatjes wordt niemand beter van. Niemand. Als je morgen, wat vandaag gebeurd is gebeurd. Morgen kan je niet terugdraaien. Gebeurd is gebeurd. Maar beide kanten even excuses, hand geven, rond de tafel zitten of rode stoel. En snel aan de andere kant. Dit circus wordt niemand beter van. Geloof mij. Spul hebben we ook nooit alleenig, vindt de ondernemer. Met 12 jochtje hebben we 12 schuld. Beide kampen moet het er zo gauw als mogelijk bijlezen. Ruzie is waardeloos. Ruzie niet goed voor zaken. Negatieve dingen is agressief. Zulke dingen wordt echt waar niemand wordt beter van. Het conflict kostte Turkije ook Nederlandse toeristen. Bij reisbureau Frencher kunnen ze dat duidelijk vernemen. Reizen naar Turkije ben dit hier volle minder in belangstelling. Volle minder in trek. Ja, wij merken dat mensen toch heel graag vreten van wat binnen veilige bestemmingen. En dan kiezen ze toch voor Spanje, Portugal, Griekenland. Krijg de andere kant uit. Volgens de experts is het schil tussen Nederland en Turkije escaleerd vanwege de verkiezings van aankomende woensdag. Winkelman Yildiz is vast van doel om van zijn stemrecht gebruik te maken. Woensdag, ik stem iemand, maar dat is nog niet echt bekend. Omdat ik zit ook een beetje te twijfelen nu. In ieder geval niet van Wildert.